Daaldesplak in Droegeham is al 20 jaar opzetten door het stel Betty Vogels en Karel Eringa. Zij is kunstenaar en hij had een achtergrond in de zorg. Dat we hier ook echt kunst maken, niet hobbydingen doen. Kleurplaten zijn hier bijvoorbeeld verboden. En dat we hier gewoon echt ook kunst maken. En ik ben ook heel gehecht aan de mensen hier. Daaldesplak voelt voor mij ook een beetje als familie. Hij leven lang, hoera, hoera. Hij leven lang, hoera, hoera. Hij leven lang, hoera, hoera. Verschillende kunstvormen komen voorbij, van keramiek tot het schilderen. De cliënten die kunnen haar echt ontwikkelen door het leren van technieken. Ik wordt haar werk regelmatig verkocht en tentoonsteld. Wij exposeren, denk ik wel, ja. Dus het is gewoon heel leuk om dat te doen. En dan maak ik hier een expositie en dan weer uitleggen, ja, hoe die werkt. Dus. Ja, en hoe viel het dan? Heel het iets van die kocht wordt of dat iets in een expositie hing. Hoe viel dat dan? Ja, dat vinden Helsen niet leuk. Dat er werk van die werk daar hing het en dat het verkocht wordt. Dat is toch leuk? De eigenaars binnen al 3 jaar op zoek naar opvolgers. En dat is geen makkelijke opjefte. Die moet het wel op de goede plek hebben. Wist wel? Ik bedoel, ik lees over een Thomas Hoes, de eerste die hier begon in de omjouwing. En die mensen die schreeuwen van, ja, wij zullen oud worden met deze mensen. En zij is het... Ze is hier eigenlijk ik. Ja, dat is zo'n baan met de mensen. Dat was wel dat het goed voortzet wordt. Ook voor de deelnemers is het een spannende tijd. Het is belangrijk dat die mensen mij gewoon begrijpen. Dat het liefst gewoon zo terug is zoals het nou is. En dat er net volle verhoren. Want dat heeft wel moeite mee als dingen niet verhoren.